Paul, vandaag bekend geworden dat er een verhuizing op gang is gekomen. Dat is op zich niet echt heel groot nieuws, maar toch werd het wel als nieuws ook gebracht. Hè? Want je hebt je weer in laten schrijven in Den Haag. Is dat een belangrijk moment eigenlijk? Vind ik wel. Ik heb 36 jaar in het midden van Nederland buiten in de polder gewoond. Met heel veel plezier. Maar langzaam rijpte bij ons het gevoel, we willen terug in de stad. Ja. Terug tussen de mensen en zeker het laatste traject van ons leven willen we toch binnen het rumoer van de stad zitten. Ik denk dat je als je ouder wordt je niet moet isoleren in een groene, een mooie polder, maar dat je tussen de mensen moet zijn. Ook om geïnspireerd te blijven en het gedoe om je heen te voelen. En er is nog een hoop leven. Het laatste traject in je leven, dat klinkt ook wel weer zo... Dramatisch, hè? Ja, wel een beetje, toch? Nou ja, ik ben nu 76, dus mijn moeder was 81 en mijn vader 91. Dus dan denk ik, nou, met een beetje geluk word ik 85, 90. We worden ouder, 95 misschien, maar toch, het laatste traject is ingegaan. De toekomst is niet meer oeverloos zoals die vroeger was. Ja. Ik vind het niet tragisch, hoor, niet dramatisch, maar... Maar er is kennelijk ook nog iets dat je denkt, ik wil nog wel wat doen. Ik wil nog wel op het podium staan. Ja. Ik heb ook nog wat te vertellen. Heel graag. Ik heb gemerkt, als ik niks doe, word ik hangerig en nukkig en humeurig. Dus ik moet bezig blijven. Maar je staat niet bekend als iemand met politieke commentaar, zou ik maar zeggen. Of met messcherpe analyses van de Nederlandse samenleving. Vrienden en vijanden tegenover elkaar zetten. Maar je bent wel beschouwend als het gaat over in wat voor land leef je. Ja. Daar ga je het over hebben straks. Maar daar heb je het ook al eerder over gehad. Laten we even naar een klein stukje kijken waar Nederland in voorkomt. O Nederland, mijn vaderland, mijn spijkers op laagwaterland, mijn niet zo leuk voor laterland, mijn pater commentatorland. O Nederland, betogen land, het licht niet in de ogen land, dit kan ik niet gedogen land, mijn dauw en ellebogenland. Weet je in welk jaar dat was? 81. Nou, dat is knap. U gaat door naar de volgende ronde. Maar vandaag of morgen. We hebben dus nu deze visie van je gehoord. Ja. Laten we zeggen, je zet het land een beetje neer als een domineesland. Daar komt het op neer. En nu kom je in een nieuwe show, ook weer met een beschouwing over Nederland, in een lied. We hebben geen piano, dus misschien wil je het op een andere manier voordragen dan zingen. Ik heb hier de map bij me van de show. En ik heb het medegeschreven, het gevoel wat ik nu heb met die mensen in het Katshuis, Wilders, en ook het gevoel dat ik heb als ik terugkom van mijn reizen van UNICEF. Dat ik in dat land rondloop en denk, wat is dat toch? Wat gebeurt hier? Ik zag net Nieuwsuur met Weijers, die zich ook zorgen maakte over Nederland. En ik doe het ook soms. En het imago van Nederland in het buitenland. Het imago van Nederland in het bijzonder. Hè? Ik spreek ook door mijn werk voor UNICEF nogal wat mensen internationaal, uit allerlei landen, en die zich afvragen ook, wat is er bij jullie aan de hand? Wat doen jullie toch raar? Dan gaat het vooral over de PVV, of niet? Ja, we keken tegen jullie op. We hadden vaak Nederland als een voorbeeldland. We vonden het leuk, origineel, vrolijk. En uit die gevoelens bij elkaar heb ik het lied geschreven. Ik voel me soms een vreemdeling in het land waarin ik woon. Nederland, dat land van jou en mij. Ik voel me soms verloren in het land waarin ik woon. Is dit mijn vaderland? Hoor ik hierbij? Ik kom er dingen tegen waar ik de oorsprong niet van snap. En ik vraag me af, heb ik niet opgelet? Kan iemand mij vertellen, is dat allemaal van ons? Hoe komt dat hier? Wie heeft dat neergezet? Waar komt die ruzietoon vandaan? Wie heeft die twijfel meegebracht? Dat blinde navelstaren van vandaag? Waarom zo onverschillig? Of hier staat tussen haakjes, oversext kan ook nog, daar moet ik nog over beslissen. Kunnen we hierover stemmen? Onverschillig, oversext, ja. Mening van, wat zouden jullie doen? Onzeker, verongelijkt en vaag. Dat is het begin. En dan kantelt het lied dat ik hier geen vreemdeling wil zijn in mijn eigen land. En het laatste is, want we moeten toch positief eindigen, vind ik. En als we blijven bouwen aan de toekomst van dit land met een nieuwe visie en een nieuwe lijn, met ruimte in ons hart en een uitgestoken hand, zal zelfs een vreemdeling hier geen vreemdeling meer zijn. Dat gevoel heb ik toch ook. Hè? Dat we al die dingen waar we toch als klein land wat aan hadden, dat we dat weer moeten gebruiken. Wanneer is het misgegaan? Ja, toch een jaar of 15 geleden, denk ik. Met het toenemend materialisme, een grotere egocentrie. Mensen die meer op zichzelf gericht raakten. Dacht, als ik het dan voor mezelf maar goed heb, dan gaat het wel beter. Had je dat zelf toen al in de gaten, of niet?
minder dan nu. Ik heb het idee dat dat gevoel ook algemeen toeneemt. En ik hoop dat ook, dat mensen zich blijven afvragen... waar zijn we mee bezig met dit land. Maar zou het ook niet kunnen zijn dat wat 15 jaar geleden tolerant werd genoemd... ook net zo onverschillig was als wat nu onverschillig wordt genoemd? Ik heb het gevoel niet. Ik heb ook de ruzietoon, het verongelijkt zijn... minder verdraagzaam toch. Meer... Als je kijkt wat er gebeurt met verplegend personeel... net weer die agenten die zich verzameld hebben... om alles waarmee ze worden begroet... hulpverleners, brandweerlieden... alleen die geweldkant, dat is toch vrij nieuw. Voor mijn gevoel een jaar of 15, 20 misschien. Ja, als je kijkt naar voetbalwedstrijden van vroeger... dan zie je dat mensen allemaal gewoon naast elkaar staan. Maar je ziet toch ook dat 30 jaar geleden ook al... of 20 jaar geleden ook al niet meer zo was. Voetbalvandalisme is wel... Van alle tijden. Van alle tijden en vooral ook in de Anglo-Saxische landen. Want vroeger was dat niet zo. Nou, kijk maar naar oude beelden, dan zie je mensen gewoon naast elkaar staan. Lang geleden was het gezellig voor. In het stadion. Ja. Maar als je aan die Engelse hooligans denkt... die zijn toch ook al een jaar of 40. Heb jij een idee? Ik heb het idee dat het... Ik ben zelf 11 jaar geleden verhuisd. En ik merk dat het nu heel anders is dan 11 jaar geleden. Ja. Ik zat er net in het vliegtuig aan te denken... altijd als ik op Schiphol land en je ziet dat dan zo aankomen... dan krijg ik altijd dat liedje van Fluitsma en Fortuyn in mijn hoofd... over 15 miljoen mensen. Dat zijn nu 16 miljoen, geloof ik. Maar dat gevoel heb ik... als ik dan eenmaal door de sluis ben en in Nederland rondloop... is dat gevoel eigenlijk ook meteen weg. Ja? Voel je dan weer thuis? Denk je het is zoals altijd? Nee. Nee, het is niet zoals 10 jaar geleden. De correspondenten van de NRC die komen dan af en toe terug... en mogen vertellen wat ze anders vinden in Nederland. Dat zijn toch ook al die gevoelens die ik in het lied heb geformuleerd. Het valt ze op. Ja. Maar ik kan het niet precies dateren. Het is een toenemend gevoel van... Het is ook een beetje het anderen de schuld geven van alles. Ja, verongelijkt heb ik hier als woord voor gebruikt. Maar denk je niet dat 10 jaar geleden... dat je ook zo'n lied had kunnen schrijven... dat je dan kon zeggen 10 jaar geleden... die 10 jaar daarvoor was het... Is het niet een soort nostalgie? Ja, nostalgie, punt. Nee, het is echt dat ik me zorgen maak nu. Meer dan toen. Misschien ben ik er meer mee bezig. Ook door mijn werk voor UNICEF. Dat ik mondialer ben gaan denken. Hè. Ja, maar juist omdat je voor de UNICEF overal komt... waar veel meer ellende is dan in ons land, zou je zeggen... zou je kunnen zeggen, nou, dan hebben we het hier zo slecht nog niet geregeld met elkaar. Nee, we hebben het natuurlijk ook ontzettend goed. We blijven een rijk land. We zijn ontzettend maar we slaan verwend. elkaar ook niet de hersens in. Dat niet, nee, dat niet. We hebben geen vluchtelingenkampen. Nee, dat hebben we niet. Daar ga je wel allemaal naartoe, naar dat soort streken. We zijn een rijk, gezegend land. Toch nog een eiland van welvaart. Maar toch verongelijkt en ruzieachtig en vooral hufterig. En egocentrisch. Mensen zijn zo... Op zichzelf. Ja, en ook de blik van Nederland over de grenzen. Iedereen constateert het ook van buitenlanders. Jullie zijn zo met je eigen landje bezig. Jullie waren toch een land wat trots was op Europa... en in Europa ook het voortouw nam vaak. Dat is een beetje weg. Ja, dan is toch de vraag. Ja, die kunnen we natuurlijk helemaal niet het beantwoorden. Het gevoel heb ik, hè? Ja, ik snap het wel. Maar hoe zou het komen? Ja, interessant. Voor een deel ook wel door het aangezwengelde onbehagen van de PVV... die de laatste jaren dat gevoel heeft aangewakkerd voor een deel van het volk. Maar hij zegt het en... Maar vermoedelijk, je kunt het ook omdraaien. Je kunt ook zeggen, het volk, wie dat dan ook zijn, is ontevreden... en daarom gaan ze naar de PVV, in plaats van de PVV maakt ze ontevreden. Ja, dat is het. Maar iemand moet het formuleren en